Yo allemaal, welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag ga ik namelijk met spuitbus een paar dingen spuiten. Een videospin en een paar auto's. Ik gebruik, welke kleur is dit? Goud. Goud met, nee wacht. Ik gebruik grijs met rood. Voor deze auto. Hier aan de kant. Nu ga ik naar het spinnen. Gewoon in één kleur. Dit was rood. Ik ga goud gebruiken. Nee. Zilver. Blauwe auto, donkergroen gebruiken. Oh, dat was rood. Ik doe er gewoon donkergroen over. Als dat werkt. Ja, het werkt gelukkig. Er komt veel rook uit. Stop. En de laatste auto. Die ga ik een mooie kleurencombinatie geven. Die ga ik namelijk. Welke is het? Ja, zilver. De wielen ga ik zilver doen. Zo. Zo. En nu de andere wiel. Zo, deze. Kijk nou, komt allemaal op mijn hand. En de auto ga ik rood doen, denk ik. Iets proberen. Oeh, die lijkt wel bloed, precies. Nee, ik ga alles in het rood doen. En dan doe ik het pas zilver. Oh nee, alles ga ik verpesten als ik dat oppak. Zo. Ik ga het oppakken. Aan dit stuk. Of ik ga de achterkant helemaal zilver doen. En deze ga ik helemaal
rood doen. Zo. Ja. Eens kijken of... Oh mijn. Wat? De hel is er gebeurd. Ik ga hem even terug opnieuw spuiten. Ja, die. Zo. Ja. Even die auto nog een beetje spuiten. Helemaal rood. Zo, dit zijn ze dan. Deze. Ja. Deze. Denk ik. Ja. En deze. Zo. Als je meer van dit soort video's wilt kijken, smash dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal als je dat nog niet bent. Joe!